Wij zijn vandaag met z'n tweeën. En wij gaan op reis naar Vissenhof. Ja, zoals ik net goed uitsprak. Ja. Ik had Vilsnauhof in mijn hoofd. Ik had een auto, hoe heet het nou? Maar ik weet het. Ja. Maar wij moeten... Wij mogen daar niet gezien worden. Precies. Dus wij moeten schuilen, zo. In een bosje. Maar er staat, asked me to look for the boy, but I'm not supposed to get caught. Nou, loopt de verkeerde kant op. Dit is Vissenhof. Die vrouw, dat wijf, wou ik zeggen. Die mag mij niet zien, of mag zij mij wel zien? Dat weet ik niet. Ik moet op zoek naar de jongen. I'm supposed to hide in a bush near the Vissenhof. Oké. Ben ik daar? Aan de andere kant? Ja, daar. Hey, this is where I should look around. Ja, daar, ja. Wordt groen. Ik moet dichterbij zijn, vermoed ik. Kijk. Bosje. Bij Hayden. Hiding. Bushes. Lekker hoor. Hide here and wait to even... A nice bush. Nou, dat gaan we doen. Hoe komt hij aan? Met die vrouw. I am so excited. If that works out, then I will be the greatest explorer Hij heeft ook een blauwe plek op zijn has hoofd. ever seen. But good, don't wait too long, or someone will snatch it all away. Or that asshole Hooby will get his hands on me. No, we better not think like Praat that. ook in zichzelf. Let's go. Ja, over Hooby. Wie is Hooby? Follow Alois Jr. Dat moeten we denk ik ongezien doen. Dat lijkt me ook. Van bosje naar bosje. Hij rent kapot hard. Gaat hij de schuur in? Daarachter. Hij gaat de schuur langs. Zijn we hier al geweest? Nee, toch? Ja, dat is bij die molen. Aan de andere kant bij die brug. Oh ja. Waar hij begon, überhaupt. Gaat het verkeerd. Hij is de andere kant omheen gegaan. Wat zei je? Niks. Hey, maar dit is waar het allemaal Ja. begonnen is. Waar we hem het eerst tegenkwamen in de game. Ja. Hier hebben die stokken gezocht. Ja. En nu hebben we een probleem. Hier rechts. Ran into the forest here. Ja, dan gaan we ook de forest in. Daar is iets. Is hij dat? Wat? Er zijn allemaal kisten en dingen. Toadstoel, mushroom. Hier is een clearing. Nee, dat is gewoon het dorp. Ran into the forest. Hier is een hek. Oeh. Huh? Dat is een tak. Sorry. Ran into the forest hier. Waar dan? Daar? Dan kun je het niet verder. Kan ik hier de weg niet op? Een boom. Oh ja. Die meter daarboven, is dat Ja. hoeveel tijd ik heb om hem te vinden? Dat denk ik. Hey. Hier is hij. Nou, dat is toevallig. In a clearing stands little Alois. Wat doe jij, jongen? Ja. I'm looking for a treasure. Oké. Oh. Yes, actually I was going to keep this to myself, but I will make an exception for you now. Oké. I have to tell you what happened to me the other day. Er is iets met hem gebeurd.
On the day we first met, after the action with the guards, I stayed in the forest for a while. Hij heeft dingen gezien. Suddenly, I saw in the night mist that somebody was Iemand heeft standing there hier burying iets something. begraven. Right here somewhere. That was definitely Pascolini. He buried his robber's treasure there. And that's exactly what I'm going to get now. There were 2 other robbers in the forest a short time before, but I didn't see them later. I guess they didn't see me. Otherwise, I'm sure they would have caught me by now. And do you know what's the strangest thing about all that? Nee, dat weet ik niet. The 2 robbers gave each other a kiss on the mouth. Dat is vreemd. But well, everyone can do what he wants. Ik wilde een And I want theorie to dig up the treasure pitchen, now. maar dat kan niet. That's why Een van de I'm mensen now dood grabbing is. my... Die theorie behelst. Hij is geen schep. Maar wij hebben een schep. Do you have a shovel? Sowieso at hand? in onze broekzak. Kijk maar. Yes. Oh, that's good. Then we'll do it like this. You look for the treasure and I got you from the robbers. You look for the treasure. Dan gaan wij iets opgraven. En gaan wij opgelicht worden. ondertussen gaat hij onze bijnaaien. Ja. Ja. The treasure is somewhere in this little patch of forest, between the log in the water, the mill, and the craft spot by the tree stump. You can do it. Nothing escapes your eagle Dus eyes. craft shop bij de tree stump is waar hij begonnen is. Ja. I found something. Ja, nee, wij moeten zoeken. Echt? Maar we hebben de optie I found Ja, something. dan klikt hem op en dan gaat hij zeggen, hey, is Let niet me zo, je see. moet zoeken. Looking for more digs. Oké. Oké. Bring is what he's looking for. Dan moeten we hem ook weer hier vinden. Dat denk ik. Search for the treasure. Nou, hij zei... The tree stump in the water. The mill. Oh. Ja. Ah. Een graafplaats. You find a bag. A folder. Investigations. Oké. It doesn't look like treasure. Oké, kan ik dit wel lezen? Throw away. Nee. Oké. Maar, dit is de mail. Ik wil niet hier in het bos lopen. Maar waar wil je dan heen? Hier wil ik heen. Nee. Hij zei in this little patch of forest between the log in the water and the mill. Dus dan is het Nee, dat zei hij niet. tussen... Hij zei the log in the water, the mill en the little Ja, crafting spot. wat Maar de little crafting spot is waar de game begonnen is. Nee, dat is wat wij gevonden hebben met het touw. Waar we net waren. We liepen hier dat bos in. Daar was Ja, zo'n- ik weet wat je bedoelt, maar dat Maar is, ik vind dat het niet gelijk. nee, we bedoelen iets anders. Ik ben blind, het is naast mij. You find a letter. Doesn't look like treasure. Dit is niet de crafting stump, Oké. denk ik. Moeten we niet bij het water even kijken waar die log ligt? Ik denk dat dat... die hoek. Ja, oké. I should eat a pretzel. You find a jacket. Hey, misschien is dit die jacket zonder knoop. Maar we hebben ook nog steeds search for the treasure. En we moeten een pretzel eten. Nou, misschien denkt hij dat het een treasure is. Maar is het een jas? Maar we hebben nog steeds search for the treasure als objective. Oké. Hier hebben we gegraven.
doesn't look like treasure. Daar is die balk. Waar? Rechts. Ja. The tree... Nee, het is geen log. Het is een eiland. Die heb ik al gegraven. Between the log. Dit is de mill. Die hebben we ook al gegraven. Is er hier nog meer? Ja. Huh? Een mushroom. Wat? Oh, ik klikte op een mushroom. Lekker hoor. En hier staat die dude. Is er aan deze kant nog wat? We moeten gewoon die jas laten zien. We hebben nog steeds de objective search for the treasure. Dat doet vermoeden. Nou, hier zijn we allemaal al geweest. Maar dat doet vermoeden dat er nog iets te vinden is. Jij zegt tussen hier, tussen daar en daar. Maar hier staat niet nog een plek van hier moeten we kijken. Alleen dat zei hij toen bij die andere opgravertjes ook niet. Toen hebben we ook gewoon moeten zoeken. Ja. Ja, want wat ik dacht... Ja, het is verder naar die kant, maar deze niet. Dat is sowieso te ver uit de route, denk ik. We hebben ook een balk. Waarvan ik vermoed dat het gewoon de dag- en nachtbalk is. Dit is ook een schep. Ik heb die hele balk nog nooit gezien. Dan moet je even de video's terugkijken. Oh, zullen we de jas inleveren? Ja. I found something. Let me see. Een old latrine site, dat is gewoon een gat met stront. Ja. We hebben een brief Let me gevonden. see. Sounds interesting. But what robber would bury a letter? The treasure was much bigger. Please look further. Let me see. De Let me jacket. see. That's it. That is the treasure. But Het is een jas. Met een knoop eraf. that's just Hans Gierke. Hans or jacket Gierke. with a broken Bible in it. Wow. Met een That's broken the treasure Bible, want al die Bible verses waren eruit. There's a button missing. Hans You can Gierke. keep that. Wat een man. Damn it. Wat was het verhaal van Hans Gierke ook alweer? Behalve dat hij dus Oh, blijkbaar Ja. what a mannen houdt. pity. I hope that the treasure would make me rich. What a pleasure that would have been. En waar is Hans Gierke? Dat weet ik ook niet meer. Huh? What's that? We worden op onze kop geslagen, denk ik. There's someone climbing in that tree. That's Rob. Take a Wat? look. De roep. Die Didn't vermiste know he could politieagent. so well. The outline of a human being. Hij is dood. Wow. Ja, dat is de derde dode man die al heel lang vermist is. Rob, get down here. You're not getting my treasure. It was only a jacket anyway. Sturen we hem weg of zeggen dat hij weg moet kijken? Ja, dat weet ik niet. 2. Why? Rob only climbs. Oh God. Is he like... He's dead. He's dead. Who does something like that? Oh, dan moeten we hem gaan overtuigen dat hij weg moet. Ik heb lekker bij een borstel opgenomen. Oh, nu kan ik het live zien, dit gezicht. Ah, het is gelukt. I wanna stay here. But fine. I'll go now if you don't want me.
Maar nu hebben we de roep go to church. Waar is die man? Ja, in de tree. Hij is weg. Go to church. Want iedereen moest bij de church komen. Voor vergadering wil ik zeggen. Nee, die kan je er niet gaan. Nee, ik zocht hier een ingang. Ja, wij weten dus het jasje is van Hans Gergel. Ik wou dit plankje. Want ik wil jou iets laten zien. Mag dat? Ja. Ik dacht crafting stump. Ja. Maar het is een ton. Patch Een of ton forest, zie ik nu. zei die. Een ton zie ik nu en geen stump. We gaan naar de church. Die bewakers zijn ook weg. Die zijn natuurlijk ook in de kerk. Want iedereen moest zich melden. Het hele dorp moest uitlopen. Zodat wij hier binnen kunnen komen. Om onze verklaring af te leggen. Waarin wij zeggen... Hans Gergel is een viezerik. Filmpje. Zie ons lopen. Ja. Die priester die stond daar buiten. Zag je dat? Heel even zo goed. Iedereen loopt hier. Dat is die vrouw aan het doen, naar links. Ja. Iedereen gaat naar de kerk. Oké. De priester. And so the Lord took his son and our brother Harald Schweighöfer to Dat was de himself dokter. in paradise. Schweighöfer. My brothers and sisters, this is a difficult time for all of us. Death is moving through this place, but with the Lord's assistance and the power of the community, we will drive the guilty into darkness, where the sin of death will drive him into eternal fire. Let us unite our hearts in mourning for the departed, and let us protect one another from evil, as the shepherd protects the sheep from the tearing of the wolf. Hoofd. Whoever sheds the blood of man, his blood shall also be shed by man, for God made man in his image. Ha! Het is Hans Gergel. Oké. But Hans Gergel, what happened? Why are you standing in the doorway like that? Why don't you come in? If in spite of these things you do not accept my correction, but continue to be hostile toward me, I myself will be hostile toward What? you, and will afflict you for your sins 7 times over. I will bring the sword on you to avenge the breaking of the covenant. Hans The breaking Gergel, of the what has got covenant. into you? How dare you speak like that in the room of the Lord, in the middle of my sermon, and that even during a funeral service? When you withdraw into your cities, I will send a plague among you, and you will be given into enemy Mij gaat hands. het niet heel goed met hem. Nee. I think he lost the last bit of his mind now. Ja, dat denk ik ook. Shut your lying mouth already! Just shut up for once! Are you looking for the blame? Then take a look around. It is everywhere here. It is in your own ranks, in the midst of you, in you! Liar, traitor, de and bol. murderer! Shamaya, you filthy pig! You killed her! And then you covered it all up. Because your possessions and your ridiculous reputation are more important to you than life itself! That's enough. That dirty murderer. Who does he think he's talking to? Alois, shut that servant up. Oké. Wat gaan we doen? Ja, kijk, als we niks doen, dan slaat hij hem dood en dan is het Oké, einde game. dus we denk ik. gaan proberen hem te laten struikelen. Ja, met kattenskill. Je kan een simpel shoe care set. Inserten. Ja, daar krijgen we blijkbaar punten van.
Alois, watch out! Oh. Are you crazy, Valentin? What's happening here? Like a stupid street dog, you run as soon as your wife calls. I thought you knew the pain of loss. And now you're standing here having lost everything like me, and you're helping this lying murderess! Ja, ik neem aan, hij staat met een geweer en die ander staat te schreeuwen. Dat we gewoon voor de harde aanpak gaan. Stoppen, niet zeiken, hoe zit het? Ja. Toch? Niet rustig blijven. Doe dat beter niet. You want to know what's going on? Then I'll tell you what's going on here. I'll tell you all exactly what's going on here. Nou, ik ben benieuwd wat hier gaande is. Don't you all act so hypocritical, as if anyone here really believed that Sensi had taken her own life. Why should she have done that? Those miserable Shawmeyers did it! And you, all of you, looked the other way. Everyone here closed their eyes and hearts and let it all happen! As if you hadn't realized that old Shawmeyer had an affair with Sensi. An affair? With his maid. But you look the other way when it's the big farmer. And then she was pregnant, and the Shawmeyer children got scared. They feared for their inheritance. They didn't want to share it with the brat of a maid. In the end, the two of them would have taken over the whole farm, and Lenz and Urse would have been left empty-handed. That is greed, envy, gluttony, deadly sins. I don't know which of you will burn the longest in purgatory. Lenz, who stabbed her in the back? Ursula, the conniving whore who incited Lenz to do it? Or old Shawmeyer, and all of you who helped to cover it all up and have been silent ever since? Just look around you, Valentin. Take a good look at them. Look at their guilty, lying faces. You're my witness. Everyone knew something was wrong. Nobody opened their mouths. That's unbelievable. I can't take this. Hey, What kind of nonsense is he krijgt talking? dus de schuld. Alois, shoot the liar. Use information, toch? Ja. Laten we doen. Use information. Dobbelen. We kunnen nog water plus 3. Nou, mocht het nodig zijn. Ja, we kunnen maximaal 11, dus dan zijn we er al. Als je 1 gooit is het 11. Ja. Lekker hoor. What do you want me to do? Alois, you fool. Be a real man for once and pull the trigger. Use information. I can do it! Waarom heeft hij een pistool? I shouldn't be surprised. What can you do at all? Shut up now, you bloody twat! Wat? Pick up the weapon, leave the gun. Ik neem aan dat wij hem oppakken, anders pakt iemand anders hem misschien. Dat is wel handig. Ik wil niet zeggen dat we hem hoeven te gebruiken. Kijk, we doen hem in onze zak. Zie je ons flexen zo? But Hans Kirche, why did you slay Schweighöfer? Inderdaad. Rupp and Schweighöfer all have blood on their hands. They were there in the barn. They saw how clumsy the Shawmeyers hung Sensi from the beam. They saw the wound on her head and the blood everywhere. And then they looked away. They called it suicide. It was as simple as that. And that damn priest, he refused her a decent burial. Suicide is a Maar sin, hij he heeft said. al wel ook Here and gesproken now om is a haar good nog wel te place and a begraven. good time to talk about sins. Schmidt, clarify. What is your friend talking about? Ja, we hebben 1 of 2, laten we gewoon 1 doen. Ja. Oh, Schmidt. I don't know what else to tell you. I got Ja, it we the hadden last hem de time we laatste talked. keer al overtuigd. It's time Ja. to stop lying. Toen and ask Urse for probeerde om hem forgiveness. te intimideren. What he says is right. With the death of my wife, disaster also came to our farm. I could have behaved better.
No, I should have behaved better. Ja. But it was too much for me and I no longer knew Hij my dronk way te veel. around. The schnapps also played its part. Tensi made advances and at some point I couldn't say no anymore. Had I known how it would all turn out, I would never have done it. None of it. But by the time I understood what was going on, it was already too late. They probably thought I'd give the whole farm to Tensi and the little one. Sensi. That's not what I had in mind. I know all about how my daughter can be. I've often seen how Ursula inside the people, especially Lenz. But I never thought that the two of them, that Lenz would kill Tensi. Ah. And then she was lying there. I saw straight away that she was no longer breathing. But I needed the boy. The whole farm was for him. Who should have taken over instead? You can't just give up the whole family, the whole traditions, the whole history, everything because of one mistake. We had to do something. I was able to come to an agreement with Rupp and Schweighöfer. I didn't want all that. And now we are standing there and everything is going down the drain. Everything. Nou, we hebben nog een optie. 1, laten we doen het. How everyone in this miserable town is in cahoots. The main thing is not to disturb the peace of the village, but behind closed door, tyranny reigns. Tyranny. Evidence! This criminal should first bring proof to his wild accusations. Use information. Dat klopt, ja. Pregnant? No way. I already thought that there was something wrong anyway. Oeh, information missing. Dan zeggen wij niks. End confrontation. Oeh, dan zitten we op de negatieve helft. Let's get on Skirgel and hanging up the next tree, that cowardly, filthy pig. Everything speaks against him here. Yes! waar. We are going Dan to gaan ze hang Hans the Gergel bastards! ophangen, die de waarheid All the spreekt. guilty will receive their just punishment here Die and ook twee now. mensen Be opgelegd at heeft. ease. Wat? Hij heeft ook een pistool. You Wij godless hebben ook een serpent pistool. started the disaster. You manipulate everyone with your disgusting Dan gaan ways. we hem But overtuigen. this will now be put to an end. Why shouldn't I? Information I love missing. Sensi, but the snake and her brother took everything from me. We hebben As a optie murderer, om they'll hang me onze skill anyway. te gebruiken die minder dan een Nothing to kwart lose. hoog is. Jongen, jongen. In a moment, you will receive your just punishment. Ah, Oh, we hebben nog 2 favors. Nou, zullen we dat eens doen? ja. De mayor of the rebel? Laten we de mayor doen, die heeft meer invloed, denk ik. Of course, of course. Hans Kirgel, I will stand up for you. With the full power of my office, I will stand up for you. Hans Gergel, he is right. God Komen also er nog stands by sinners. You will go through purgatory, but it will purify you. Oeh. Acumen hoog genoeg. Fysiek hoog genoeg. Wij weten, helmpje is blauw. Dat is veilig. Ja. Maar de andere 3 opties zijn clown. Ja. Nee, Ja, we hebben nog ja, hoedje. Ja, hoedje. Ja, ja. Ik denk 1 dan. Ja. You mean I should Oh. prove everything in a court of law? Bring the truth to the light. Ja. Hans Gergel, if you do this, Ja, your we waren niet fate hoog is genoeg, sealed. omdat we die eerdere God gefaald and this hadden. church will condemn you and cast you into the lowest hells. We'll hang you up. Hang you from the next tree. Enter in by the narrow gate, for wide is the gate and broad is En the nu way moeten we that gaan leads to dobbelen destruction. voor And many wel of are niet een those goed who einde. enter in by it. Wat een systeem, jongen. Ah, min 1 is te overzien. Min 2 is te overzien.
Nu moeten wij kiezen, gaan wij Hans Gegel doodschieten? Of gaan wij niks doen en hem die vrouw laten doodschieten? Je denkt dat dat nu de optie is? Nee, andere optie is, niet schieten, anders schieten wij jou dood. Of we schieten zijn pistool uit zijn hand met ons pistool. Dat is nog een betere optie. Dat kunnen wij vast, want wij zijn smooth like that. Ja. Die moeten we ook weer verdobbelen. Zeker. Beter nog harder zuchten. Ja, wat een spel, jongen. Ik wil gewoon goed doen. Ja. Je bent een opblaaszwembad. Oh. Wat een kutzooi, jongen. Vengeance is mine. I will repay. If you want vengeance for the dead, then judge yourself. You are the evil that haunts this place. For their doom is coming quickly. Let him escape. Dat is het enige wat ik kan doen. Hij kijkt naar ons. Hij vertelt een woord. En nu? Dat hadden we kunnen voorkomen als we gewoon normaal dingen konden oplossen. In plaats van dom geluk moesten hebben. Dit was het. Oké. Nou ja, we zijn er uiteindelijk achter gekomen wie de moordenaar was. Ja. En waarom. Ik kan het even. Oh. Schmidt, your report is somewhat, how shall I say, unexpectedly extensive. Obviously, things went differently than you were asked to do. The task was clearly formulated, but well, I assume that you have, of course, taken all decisions and made all demands to the best of your conscience, as befits your social rank. Let's have a look. Fortunately, you were able to prevent something worse in the church. Apparently, there was already a tense atmosphere, to say the least. For the record, I will add... Is er iemand door de kop geschoten in de kerk? Zo is het niet. This commendable behavior once again underlines the boundless willingness to perform of our colleagues in Munich. By that we spare ourselves all unpleasant questions. So, if we have that now, let's look further. It says something about political conflicts. Schmidt, I hope you've made... De conclusie was dat er geen politiek conflict was, toch? What am I asking? You've never disappointed so far, and you never will. You didn't manage to bring the citizens into line politically? I would not have expected that, Schmidt. You'll have to go back to Mr. Kuglinger so that he can explain you again how we allemaal, stand firm dat is with our uiteindelijk wel gebeurd, omdat we verkeerd gedobbeld hadden. En die Leubel zichzelf had gedood. Dit zijn waarschijnlijk allemaal dingen die we hadden kunnen doen om een ander einde te krijgen. An amicable agreement could not be reached. I had to add that, after all, my reputation also depends on your actions. So now that we have that, let's move on to the individual fates of these rural dolts. Weiter, Peter. Good thing you stayed out of the affairs of the common people, Schmidt. It's hard to imagine what would have happened if you had been involved in all the commotion surrounding this so-called Schorsch and Dismayed. Nobody could have guessed that the guy would flip out like that. Also very tragic, but fortunately not our problem. Let me put it this way. With professional focus, Colleague Schmidt completed his tasks without Blijkbaar hadden we ook nog dingen kunnen doen met normale volk. What is left now is this murderer. By God, what kind of heartless times are we living in here? Will have disappeared into the forest. Let him do it. He probably never left the village and is now getting to know the real, genuine and original Bavaria. In that area, it's no walk in the park. When he's been in the spruce forest for 5 days,
He looks sideways and then just dropped dead, the bastard. What a weirdo. If a good hunter sees him in the forest, I hope he just pulls the trigger. If you run away from the consequences of your actions like a cowardly dog, you will be treated like a cowardly dog. For the sake of the report, I'll add, so that the perpetrator confronted with the unwavering die dude, Hans Gergel, committed suicide. Dat is niet zo. For God, committed dat verzint hij er nu bij. Ja. Hij verwacht dat dat is wat er gaat gebeuren. So, if I see everything correctly here, Schmidt, then I come to the conclusion that everything went well for us so far. No further comments on the report, and off to the fight with it. You're taking a few days off. Okay, vrije dagen. Allow yourself some time off. I recently heard that your uncle has a beautiful farm in the Bavarian Alps. Must be nice there. Closing time. Feierabend. Oké, doei. Nou, dat was hem. Wat een bijzonder verhaal. Ik denk nu, wat was er gebeurd als? Maar... Ja, als wij wel konden dobbelen. Of skills nodig hadden om deze game uit te spelen, was het dom geluk. Jacob Brouwen. Duitsers vinden. Dat denk ik ook, maar we gaan op zoek naar Nederlanders. Wie heet nou? Rainer Wordel. Dat weet ik ook niet. Sebastian Toyakorn. Dat is de duur graan, is dat? Francisca Klos. Ja, het van naaien. Ja? Ja. Ik dacht een klos en toen kon ik niet op garen komen. Maximilian Hengst. Ja, het van paarden. Ja. Daisy zwart, Oers bruin. Het is ook wat. Face animation. Anton Fleischhacker. Dat is toch niet een hele goede... Het is slagen, denk ik. Heb je veel face animation gezien in deze game? Nee. Ja. Voice editing, ja, dat was natuurlijk voor die Engelse voices. Daar hebben wij Marvin Seymour voor gehad. Jacob Brown heeft muziek gemaakt. Ja, ik heb gezocht, maar... Oh, niks gevonden. History. Marketing. Uljana Weerwijn. Een weerwijn? Door, ja. Lekker Uljana. Wat drink je, Uljana? Weerwijn. Jongen. Hadden we allemaal dubbelrollen? Ja, kleine studio denk ik, hè? Ja. The Active Fungus Community. Klinkt lekker. Ja, we moesten al die paddenstoelen oprapen door de hele game heen. Ik denk dat het was. De cast. En we krijgen straks natuurlijk ook nog een Engelse cast. Met al die stemmen. Ik denk dat dat 3 mensen waren. Dat zou kunnen. Maar hier is het. Jezus. Er is inderdaad weinig Nederlands hierin. Sonja Holweg. Lars Brok, dat is die man in de play zat. Johan Ulrich Logeman. Ja. Zat het scheid. Die man heeft gewoon scheten ingesproken. En die wordt hier met naam en toenaam genoemd. Thomas Paus is Moonshine Paus. Is gewoon zichzelf. Gewoon zichzelf. Ja. Kijk. Cast English. Het is gewoon exact dezelfde namen. En ook dezelfde mens. Ja, dat bedoel ik ook. Exact dezelfde mens. Die hebben... Joh. Oh, Simon Troll. Die hebben ze ingevlogen. Wat is dit voor zucht? Lumberjack Frans. Lumberjack Hias. Dat is die man die alleen maar 3 woorden kon zeggen. Ja, dat klopt, ja. Ja. Ik vind wel dat wij goede nieuwe namen geleerd hebben. Zoals mensen die Leubel heten. Leubel en Rezi. Cool. Ja, Theresa Rezi. Aardman. Ja, Aardman. Deze is zwart. To be continued. Oh.
To be continued. New family relations. Ik ben benieuwd wat zijn oude familie daarvan vindt. dat hij dat gewoon hier zo in gebruikt. Hey, the following sounds. Leatherback drop. Lekker hoor. Leatherback cloth movement. Shaking out cloth. Punt waf. Ja, lekker hoor. Pigeons taking over. Punt waf. Flowing river in the woods. Punt waf. Lekker hoor. Ik ben benieuwd of die scheet van die man in de wc ook een wafbestand is. Kijk. Beefly. Tumbleweed impact. Wat klinkt dat goed? Zo. Match. Traditional Bavarian folk music. Oh. Maar dit zijn de 3 muziekjes die we gehad hebben waarschijnlijk. Thank you for playing. 2023, ja, daar is het nog steeds. Ja. Thank you for playing. Nou, heel graag gedaan. Ja, het is toch bijzonder hoe we deze pareltjes nog elke keer weer vinden. Ja. Ongelooflijk. Je speelt een paar detective games en alles waar detectives in voorkomen, wordt voorgesteld aan ons. Ja. Ook al hebben we soms de hele game lang het idee, wat gebeurt hier? Ja. Toch? Komen we elke keer? Soms gebeurt dat. Ja. Soms gebeurt dat. Dit was het autosave plaatje. Met de T van de Telegraaf. We hebben net zo'n T, toch? Nee. En nu? Nu zijn we klaar. Klik. Close. Dat heb ik gezien, hè. Ik wil dat niet. Ja. Nou, de Bavarian tale Totgeschwiegen hebben wij afgerond. We hebben uiteindelijk de zaak opgelost, maar de dader niet gepakt. Omdat we niet kunnen dobbelen. Dus, dit is de samenvatting. Klopt. Maar dat betekent wel dat hier ons avontuur... Ik vind het toch leuk dat je in de laatste video hierbij bent, fysiek. Ja? Ja, gewoon als afsluiter. Ja. We hebben ons namelijk voorgenomen om die detective en puzzle games die we samen altijd opnemen, dat we die met camera gaan opnemen. Omdat Marjolein zich vaak afvraagt, hoe kijkt hij nou tijdens die game? Als hij zich frustreert, zit hij dan zo... Ik ben blij dat je het even... Dus dan denkt zij, ik wil dat gewoon zien, in plaats van alleen maar horen die rare geluiden. Dus ja, detectives en puzzle games vanaf nu met camera. En dan zien we jullie graag weer in een volgende avontuur. Ja. Joejoe. Joejoe.